Helemaal leuk voor deze zomer. Een Found at Sea bakje, zo noem ik hem. Want ik heb er allemaal materialen in ze gedaan die je kunt vinden bij de zee. Ik ga jullie laten zien hoe ik hem heb gemaakt. Het is een prachtig houten bakje. Er zit plastic zelfs in, dus je zou hem ook nog kunnen volpoten met verse zomerplantjes. Maar ik kies deze keer voor droogmaterialen. Ik ga beginnen met een blokje oase erin te doen. Daarna ga ik hem opvullen met wat groen. En ik heb ook wat houtstronkjes om er doorheen te leggen, om het nog natuurlijker te laten lijken. En een zakje schelpen om straks over het oase heen te strooien. Ik ga beginnen met de oase. Ik kies voor droge oase omdat het droge materialen zijn en dan blijft het steviger zitten. Je hebt ook oase die je nat kunt maken, die ziet er groen uit van kleur. En die gebruik je juist weer voor verse bloemen. Ja, het past precies, maar dan moet er wel even een stukje af. Kun je heel makkelijk met een mesje doorsnijden. Hou ik nog een klein stukje over, snij ik nog een heel klein stukje bij. Ik ga beginnen met de takken. Die leg ik los op het oase neer. Daarna ga ik het groen knippen. Ik heb gekozen voor een beetje een licht groen kleurtje, een klein beetje whitewash-achtig. Past goed in het sfeertje van het bakje. Die ga ik helemaal rondom steken. En daardoor blijven de takken ook goed liggen. Er zit ijzerdraad in, dus neem er even een ijzertangetje voor om het door te knippen. Prik hem lekker vol, zodat je het oase niet meer ziet. Dan ga ik verder en dan ga ik de schelpjes erin doen. Altijd leuk die schelpjes in de zomer. Ik doe er eerst een paar los tussen. Dan heb ik nog een lijmpistool. En dan zet ik er nog een paar mee vast. Klein beetje erop, het is warm. Kijk uit voor de vingers. Even vasthouden om te drogen. Ik heb ook een beetje op die takjes vast. Nog wat veertjes om ertussen te steken. Vaak bij de zee vind je ook wat veertjes. Die komen dan aanspoelen. Heeft ook een leuk zomers effect. Nou, dus het wordt al best wel heel erg leuk. Als finishing touch ga ik deze nog even aan de spiegel vastmaken. Helemaal leuk, hier in de hoek. Doe ik ook weer even met een klein kloddertje lijm. Even vasthouden. Found at sea. Nou, hoe toepasselijk. Doe ik er nog even een veertje bij. Om alles weer een beetje te herhalen wat we in het stukje gebruikt hebben. Doe ook nog een klein beetje groen over. Plak ik er ook nog even bij. Nou, helemaal leuk geworden. Laat het mooie weer maar komen met deze mooie hanger. Alles bij de zee gevonden.